De minister van Justitie en Politie, Kenneth Amoksi, is op deze woensdag kort ingegaan op een aantal vragen van journalisten. Vooral de aspecten rond veiligheid, daarop is de minister kort ingegaan. En er werd toen ook aan de minister gevraagd waarom er enigszins toch gedraald is geworden met het rapport of het veiligheidsrapport. En de minister die werd er dus een beetje raakte geïrriteerd en begon dan ook geïrriteerd antwoord te geven op vragen van journalisten. U hoort Kenneth Amoksi, minister van Justitie en Politie. Ja, gisteren hebben we nog een gesprek gehad met enkele collega's met de president met betrekking tot de veiligheid. En de president gaf aan dat er tot zover nog geen plan is voor aanpak met betrekking. Dan hebt u nu goed geluisterd. U hebt nu goed geluisterd. U gaf aan dat er maandag een gesprek zou zijn met de president. En de president heeft dat kunnen bevestigen. Oké. En hoe ver kunt u ons daarvan op de hoogte stellen als er werkelijk een plan is voor aanpak? U heeft wel aangegeven. Mag ik ook praten? Want ik moet zo weg. Ja, maar. Oké, dank u wel. Goedemorgen. Mag ik ook de Surinaamse gemeenschap groeten? Goedemiddag, minister. Goedemiddag, dank u wel. Laat mij aangeven dat voor zover ik de president heb beluisterd gisteravond. Heeft hij ook aangegeven dat er inderdaad een plan gepresenteerd is. En inderdaad is er een plan gepresenteerd over de resorten Paramaribo en Wanica. Omdat er zijn analyses gemaakt. En nu de meeste zaken doen zich voor in deze twee regio's. Voor wat betreft de overige regio's, regio Oost, regio West, we zien dat het daar wat rustiger aan toe gaat. Maar de bedoeling is dat gezamenlijk opgetrokken zal worden. Eén handicap minpunt voor ons is het beschikbaar zijn hebben van voertuigen, dat speelt nog steeds. Er worden wel inkopen gedaan, maar voor zover, tot nu toe, hebben we geen structurele oplossing daarover kunnen vinden. Maar dat alle regio's al plannen hebben en dat in de uitvoering ondersteund zal worden, dat staat wel vast. Maar aanvullend, minister, wat mijn collega net vroeg over het veiligheidsplan. De president zegt dat hij wel lang daarop heeft moeten wachten. Lang daarop heeft moeten wachten? Ja. Nou, dat waren dan de bewoordingen van de president. En dat is niet zo? Dat ga ik niet ontkennen als de president dat zegt. Ja, en u heeft het net gezegd, jullie zijn bezig met het aanschaf van voertuigen. Hij is er gisteren ook op ingegaan en heeft gezegd van, dat er vanuit justitie en politie wel is aangegeven dat er voldoende voertuigen zijn. Misschien heeft de politie dat aangegeven. Maar is dat zo? Kijk, als de president iets heeft gesteld, moet u mij daarmee niet komen confronteren. Ik denk dat dat des presidents is. Dus ik hoop dat u wel die egaars hebt om dat niet mee daarover te komen confronteren. Kijk, als de president iets heeft gezegd, dan ga ik het niet hier komen tegenspreken toch. Elke functionaris is verantwoordelijk voor zijn of haar uitspraken. Dank u wel.